We hebben in landelijk en ook in Harlingen veel meer mannen die een onderscheiding krijgen dan vrouwen. Terwijl we weten dat vrouwen minstens zoveel vrijwilligerswerk doen als mannen. Alleen vaak minder in georganiseerd verband. Wat blijkt is dat vrouwen, maar bijvoorbeeld ook mensen met een migratieachtergrond, echt wel ondergewaardeerd worden. Deels wel te begrijpen, het is best een procedure die je door moet, zo'n aanvraag. Maar iedereen kan die aanvraag doen. En nou, op de gemeentehuizen zijn wij ook altijd bereid om mensen de weg te wijzen hoe dat moet. En toen gaat de bel. Nou, wie verwacht je dan dat? En dan staat de burgemeester met jullie allemaal op de stoep enzovoort. Ik ben totaal verrast. Dit had ik totaal niet verwacht. Deze dag, dat is emotioneel. Maar ja, het is een stukje waardering voor wat ik gediend heb vanaf 2012. Nou, dat is een heel bijzondere gebeurtenis voor mij. Iets wat ik in de eerste 14 nog nooit ontdacht had. Het blijkt dat je erkend wordt voor alles wat je net besteld staat, maar wat je wil in hebt. Toch schrijft Frison Jutek 36 vrouwen een lintje. Ik zou met mijn dochters high-teaen. Ik denk, waar gaat mijn dochter nou heen? Nou, en toen reed ze. Ik zei, nee hè. Nou, je had de tranen zien. Ik was helemaal gek. En toen kwam het deksel van de taartdoos af en daar stond op dat we de koninklijke onderscheiding hadden. Nou, fantastisch, fantastisch.